Hallo allemaal, mijn naam is Tom Jans en in het kader van mijn actieonderzoek zet ik graag mijn product in de kijker door het via deze video aan jullie voor te stellen. Het onderwerp van mijn onderzoek gaat over een stappenplan dat het gebruik van de atlas gaat vergemakkelijken voor de leerling. Natuurlijk denken we bij het woord atlas al direct aan het vak aardrijkskunde. Dit product zal zich dus specifiek richten op leerkrachten aardrijkskunde of begeleiders, coaches, eventueel zelfs logopedisten die met een bepaalde leerling aan de slag moeten gaan met het vak aardrijkskunde of met de atlas specifiek. Na mijn onderzoek is gebleken dat leerlingen die problemen hebben of lager scoren bij het vak aardrijkskunde, meestal, dat is niet voor iedere leerling zo, maar bij de meerderheid van de leerlingen wel, ook minder gaan presteren op het gebruik van de atlas. Met behulp van dit stappenplan lukt het om de leerlingen stapsgewijs te leren werken met de atlas. Je kan als leerkracht of begeleider, of eender welke vorm van begeleider, zelf gaan bepalen wanneer je de leerlingen dit stappenplan gaat aanreiken. Ik kan wel meegeven dat deze tool of product enkel van nut is voor leerlingen wat het gebruik van de atlas nog niet volledig onder de knie hebben. Het gebruik van een stappenplan is een heel concrete tool om de structuur en organisatie bieden aan de leerling. Het is ook een heel efficiënte tool. Het is makkelijk omdat het geleidelijk leren stimuleert. En omdat het complexe taken gaat vereenvoudigen. Neem dus zeker even de tijd om dit stappenplan even door te lezen. Wanneer je deze tool aanreikt aan één of meerdere leerlingen, raad ik altijd aan om dit toe te passen in een vorm van remediëring. Er zijn tal van oefeningen dat men kan opstellen binnen het gebruik van de atlas. Maar als leerkrachtbegeleider gun ik het jullie graag om vrijheid te krijgen om deze remedieringsoefeningen zelf op te stellen. Op deze dia zien jullie een voorbeeld van hoe het opgesteld zou kunnen worden, maar dit is alleen maar een richtlijn. Dit is dus zeker geen verplichting. Indien u wenst, kan u deze tool ook gaan gebruiken om te gaan compenseren. Je kan bepaalde leerlingen met een bepaalde achterstand of leerprobleem deze tool ook zeker gaan aanreiken bij een toets of bij een taak. Natuurlijk wil je als ondersteuner van de leerling ervoor kunnen zorgen dat de leerling leert werken met de atlas zonder dat hij daar een stappenplan of eender welke vorm van hulpmiddel voor nodig gaat hebben. Het is de bedoeling dat je als ondersteuner deze tool ook parallel gebruikt met de atlas zelf. Het is dus aangewezen om dit stappenplan zelf te laten afdrukken en te plastificeren. Hiervoor zorg je ervoor dat je tool duurzaam is en blijft. Je kan het stappenplan uitlenen aan leerlingen wat het nodig hebben. Ik denk dat je als begeleider, logopedist of coach voldoende hebt aan één of twee exemplaren. Voor leerkrachten wat lesgeven aan meerdere grotere klassen, raad ik toch aan om 5 of zelfs meer exemplaren te gaan laten afdrukken en te laten plastificeren. Ik hoop dat ik u als leerkracht of eender welke andere vorm van begeleider heb kunnen overtuigen om dit stappenplan te gaan integreren in jullie lessen. Indien u graag een overzicht wilt krijgen van het volledige onderzoek, kunt u ook terecht op de kanalen wat op deze slide nog vermeld staat.